Curaçao met 5-1 heeft verloren van Australië. Dat gebeurde vanochtend in Australië. En het is treurig nieuws, want het is de tweede wedstrijd onder de nieuwe bondscoach Fred Rutte. En de tweede keer dat hij dus verliest. Rutte nam het stokje over van Dick Advocaat, die vanwege de gezondheid van zijn dochter opstapte. Fred Rutte stapte in en het team ging naar Australië. Daar is dus verloren met 2-0 van China en nu met 5-1 van Australië. In het begin deed Curaçao niet onder voor Australië en Tahi Chong had meteen een mooi schot, maar uiteindelijk kwam Australië als eerste op voorsprong. Daarna werd het 1-1 en bleef het heel lang gelijk ongeveer op het veld, totdat Australië na een paar wissels helemaal doordrukte en met 5-1 uiteindelijk wist te winnen. Bij deze oefenwedstrijden is het mogelijk om heel veel te wisselen en dat gebeurde ook bij beide teams. Zo viel onder meer voor keeper Eloy Room, VVV-keeper Trevor Doornbusch in, maar uiteindelijk moest